Dus ze zoeken nu bij op de schoot. Ja, ik denk, ik zeg me iets even dan. Oh, maar dan wil ze ook niet zeggen dat Spiek op die op de toffelijn is. Ja, zeker wel. Spiek zeker niet. En voor mij altijd ja, niet met alle. Nee, dat maakt me niet goed. Nee, dat is goed. Nee, natuurlijk niet. Oh, wie is er dat betekent? Oh, maar dat had ik niet rijden. Ja. Maar, alles goed? Ja, dan zeg ik wie van mij voor de spelers toch aan. Toen dacht ik van, oh, ik moet mijn best zien. Oh, joh, het bestik in orde. Maar, Klarens verloten en ik moeten van ons talent hebben. Oh ja? Ja. Zeg je het? Ja. Maar in de streek ben ik met haar gegaan. Toen vanaf een modeshow geweest. Oh joh, dat heb ik van gehoord. Ja, van Frans Smoelenatie, joh. Ja. En wie waren er de toiletten? De toiletten? Ja, daar kom ik niet. Nee, dat bedoel ik niet. Ik bedoel, hoe waren de kleine? Oh ja, zo hip en chic en ja, zo gek wie dit. Echt hoor? Ja. Maar zeker. Ja. Maar hoe was het voor de rest dan? Is alles compleet in orde. Goed zo, gelukkig zeg. Maar mijn man hè? Nee. Wat nee? Nee. Ben je niet meer vitaal? Nee, ik ben ook niet vitaal, nee. Maar mijn oma wel. Oh, die oma wel? Ja, dan vertel eens over die oma dan. Mijn oma, die is hoger dan 2. Niet. Ja. En die is nog fit en die deed nog alles. Dus ik wou les niet heel moeilijk. En toen zeg ik tegen haar, vertel me eens, ik ken dat doen dat je er zo ziet. Dat snap ik. Ja, kind, dat kan ik natuurlijk niet vertellen, dat is mijn geheim. Ik zeg, een geheim. Ja, je kunt dat een klein kind toch wel vertellen van nu. Maar ik geef me genoeg. Ja, wat zag ze? Ze zag, ik eet iedere dag een kilo uien. Niet. En toen? Ja, en toen? Ja, je kunt het net geheim houden. Ja, dat weet ik niet. Ja, dat snap ik niet. Nee, dat snap ik niet. Nee, maar ik moet wel even denken wat je wil zeggen. Ja, dat zit ook met de liefde. Ja, daar is niks op. Maar meneer mensen, deze kwestie is er heel erg afwezig. Ja. Afwezig? Ja. Is er een roepers of is het van andere? Nee, dat bedoel ik niet. Is er niet helemaal goed geestelijk, is er niet helemaal bij. Ja, maar dat is als we aan de tafel zitten, dan zit er geen boel of bar. En dan wordt ze kwaad wordt ze zeggen, oh, en dan gaat er nog, koeien moeten sloot worden. Dat doet ook nog. Oh, koeien. Ja. Wat is dat? Dat is een koe wat geboren wordt door een jonge konijn. Oh, geweldig zo. Maar ja, die komen zo vertellen wat in de maan. Ja, maar ja, dat klopt ja. Ik ben toen met een pure vita gegaan. Dan zit de dokter daar. En dat de dokter ja. En de dokter heeft een flesje metgegeven met druppeltjes. Dan moest ik iedere dag 10 druppeltjes in zijn melk doen. En heeft het geholpen of? Nee. Nee, alleen de kant doet ze gek. Nee. Ja, vindt ze dat gek? Ja, weet ik niet. Ja, maar je krijgt ook alleen maar verdruimen van zo'n meid. Ja, absoluut nooit. Ja, die keer? Ja. Ik druim de laatste dag. Ja, ik was er weer een nachtmerrie. Een nachtmerrie? Nee, hoor. Ja, absoluut nooit, zoals helemaal na het best. Ja, maar niet voor zo'n nachtmerrie. Ik kan verwacht het. Ik droomde dat Prins Hedy, Prins Hedy en Geert Wilders, die waren s'nachts om me gaan vechten. Ja, maar dat is toch geen nacht meer? Dat maakt niet, dat is een journalist toch ook? Nee, want Geert Wilders zei gewonnen. Ja, dat is een journalist. Ja. Maar ik droom niet. Ik maak dat net. Ach niet. Ja. Ik wou vorige week tenminste doen en ik wou in de stad, ja ik weet het, we hebben volgende niet. Dus ik loop met mijn 2 kalabaatsjes vol met de waren. Ja, en ik moest de
was het? Ja. Ja, gewoon dat een opstap, dat ging weer niet. Gewoon van te hoek. Ik denk, doet ik de rest een beetje klootzak? Ah ja? Dus ik probeer, het ging nog niet. Ik denk, doet die rest nog een keer niet? Ja. Nog een keer? Nog een keer. Schrok me, ja. Dan duwde de ene aan de hand onder mijn derrière, duwde ik zo de baas in. En toen schrok ik kapot en toen zei ik op. Zit op mijn grut van mij. Ja, dat is mooi. Ik zit er hand niet toeschouwen. Dat is wat er zag. Nee, wat zag hij? Ja, mevrouw, Sjaan kijk ik niet. Ik heb me direct door de broek omleeg genomen. Ja, ik was zo een goede kop. Ik schrok me kapot met een blamage. Wat een blamage, ja. Echt. Oh, daar kan ik echt alleen maar van dreunen van zoiets. Is dat... Ja, ik snap het ook. Maar toen wist ik overal van de sprookjes aan het vertellen, hè? Sprookjes? Ja, nee. Ik maak dat echt met. Ach, dat kind doet dat weer. Dan stiek een sprookje nu aan. Ik kan het wel eens een kindje vertellen. Was het de Efteling geweest? Nee, niet op de Efteling. En op een hutje en wij, groen en rechts. En met een elkaar. Ja. Ik heb er een schoenenveed, ik heb er maar even aan. En werk dat ook. Kijk, ik wil die 3 bloemsen. En vrienden. 3 bloemsen, ja, dat is niet 3. Maar ja. Er zit de hartstikke wel. Kijk je me van dat lelijke kansje. Is het een schoen maken? Maar tuurlijk, hè. Oh, vloep! En dat is de niet die moment. Ja, dacht die heks, wat heb ik op een niemand gemaakt? Niks. Niks. Dus de Tweede Wereldoorlog. Maakt voor mij is een schoenenprinses. Ja, en toen moest ik 40 uur gaan verdienen, want ja. En toen proberen en voilà, zo stond een schoenenprinses. Ja. Ja, en toen, ja, toen werd het 3 bloemsen. Tuurlijk. 3 bloemsen. En toen had ik al van de kaarten rondlopen. Ja, als je me dan dus een schoenenprins vandaag, dan heb ik ook geen aan de teamelbed. Ja, zonder dan heb ze niks aan de teamelbed, of wel? Dus ja, top. Ja, en dat ging niet geliefd natuurlijk, want ja, zo'n klein kaartje, dus een schoenenprins, hè. Hallo prins. Maar ja, hop, dus ging de prins. Ah ja, maar tuurlijk, maar toen heeft ze natuurlijk zeker langer gewerkt. Nee, wat is wat gebeuren? Nee, kaartenvlakking, nee. Ik heb ik nu een prins gemaakt. Weet je nog dat je me ook gecastreerd hebt? Oh, niks gehoord dus. Vult ik dat nu in, of wie zit dat? Oh ja, nu snap ik het toch ook. Echt van de oude staan. Maar voordat ik genoeg gezegd had. Dan wil ik nog een liedje zingen. Ja, ik ga nog wat anders. Ik ga nog wat zingen. Nee, ik wil